We zijn hier vandaag voor de feestelijke opening van de theaterzaal en foyer van de Warenaar in Wassenaar. Burgemeester Leendert de Lange gaat straks de opening doen. We zijn in deze bijzondere tijd, in de COVID-19 tijd, kan je bij de pakken neer gaan zitten en gewoon niks doen. Maar wij hebben het anders aangepakt. Wij zijn hier aan de slag gegaan. En we hebben er iets bijzonders van gemaakt. Want dan krijg je op enig moment krijg je dat telefoontje van Michel in dit geval. En die roept aan jou, Levert is tegen een aantal stoelen aangelopen. En die kunnen we kopen. En ja, dan heb ik zoiets altijd van ja, wat gaat het dan kosten? En past het dan wel? En denk je dat we daar dan voor de komende jaren goed genoeg gaan hebben? Ja, nou, dat was allemaal zo van Willem uitgeletst uit Pleintheater. En de stoelen die waren niet al te duur. Dat is weer dankzij corona. Want wie gaat er nou in godsnaam in coronatijd stoelen kopen van een theater wat gaat sluiten? Want niemand heeft daar behoefte aan, want iedereen loopt op zijn tenen met de financiën. En ik ben uitgenodigd als wethouder cultuur om hier wat te komen zeggen. Mede na de woorden van Willem Topper, ja daar, denk ik ja, ik wil ook als wethouder vrijwilligerswerk, met name hier eigenlijk jullie heel erg bedanken met z'n allen. Nou, en als wethouder cultuur zeg ik dan gefeliciteerd, van harte gefeliciteerd met het resultaat, want het ziet er gewoon hartstikke mooi uit. En ik ben ongelooflijk trots als burgemeester van Wassenaar en met het college. En ik ben ook blij vandaag, ook na de zomer, weer een aantal leden van de raad te zien. Dat we kunnen bouwen op dit soort helden, op dit soort vrijwilligers die ervoor zorgen dat de voorzieningen in Wassenaar, ons mooie theater, maar ook de belangrijke dorpshuisfunctie, dat door kan gaan in een frisse, hernieuwde vorm. Ja, en de behoefte van mensen is toch om uit te gaan. Een avondje uit is toch prima. En al is het dan Wassenaar, al is het dan in het dorpstheater, ze zijn een avond uit.